Maar tot onze verbazing waren er heel veel ouders die na het werk nog de energie hadden om hierover te praten. Want ze zijn een vergeten groep. En er waren best wel veel frustraties. Ze moesten hun ei kwijt. Ja. Okay. Ja, en dat was een eye-opener. We hadden het gewoon casually erbij gedaan. Van, onze feedback op de pilot was, waarom hebben die ouders niet meegenomen? En toen dacht ik, laten we die ouders meenemen. En dan via focusgroep sessies doen. Maar dat was eigenlijk de eye-opener van deze follow-up. Dat er veel meer geluisterd moet worden naar de ouders. Die hebben ook hun ervaring met de schoolbesturen, met al die 4 thema's. En dat was eigenlijk een hele goede added value voor onze data. Een van mijn vragen was ook trouwens dat het interessant was dat dit keer de ouders werden ondervraagd of gevraagd. En de vraag is dan, wat was hier de belangrijkste conclusie die jullie kregen uit de ouders zelf? Nou ja, wat mij opviel is dat ze natuurlijk opgelucht waren dat ze hun ei kwijt konden, zoals je dat zei. Eindelijk werd er naar hun geluisterd. We hebben dat ook meteen aan de opdrachtgevers verteld na het veldwerk. En toen hadden ze zoiets, kunnen jullie niet dit opnieuw doen, maar dan gaan jullie de barrios in. Want nu moesten zij ook direct naar onze locatie komen. Okay. Dat vergt nogal wat van sommige ouders. Okay. En dat hadden we ook genoteerd. En toen zeiden ze, gaan jullie nu de barrios in? Wij faciliteren een extra periode. En dan ga je de ouders die niet misschien de middelen hebben om 's avonds te komen, daar opzoeken. Dan hoor je nog meer. En toen zeiden we van, we zitten op een tijd en we hebben een budget. Dus we werden toen een beetje zo van, dit is al te veel. Maar het is wel zo dat de ouders toch wel heel veel te zeggen hebben over de school. Over het schoolbestuur. Ik ben natuurlijk voorzichtig, want het staat eigenlijk allemaal in het rapport. Er is duidelijk verschil in beleid ten aanzien van sommige schoolbesturen en hoe ze omgaan met de ouders. En dat stoort de ouders vaak.